De beenkroon. Perfecte voorjaarsplant voor de dagvlinders. Kijk deze dakpauw eens even lekker genieten en bijzuipen. Hier zien we de Atalanta. Ze heeft de winter overleefd, meestal vriezen ze dood. En ze is ook heerlijk aan het drinken. Ja, het kan wel zuipen zijn van de nectar. Hele goede nectarplanten. De beenkroon. De distelvlinder. Trokken uit Afrika. Verschillende generaties. Kijk die tong eens. Boom. Opgerold staat netjes. En ja, er is een ware nectarparty aangaande op de beenkroon. Heel populair bij de insecten. Hier zien we de kleine vos. Ook heerlijk bezig. Oh, kijk eens. Twee citroenvlinders zelfs. Ah, ze zuigt en ze zuigt. De beenkroon is veel heel goed voor de dagvlinders in het voorjaar. En je ziet het wel. Hier, er gaan er vliegen tussen. Allerlei insecten komen erop af. Zelfs de nachtvlinders worden wakker voor. Kijk, deze rommel is. Ze lijkt wel een beetje aangeschoten van het zuipen van de nectar. Maar ze gaat door. Ja, het is echt een populaire plant. Kijk eens aan. De tong zoekt ze elk bloemetje af op zoek naar de laatste druppels nectar. De laatste druppel uit de fles wordt door deze rommel opgedronken. Wat een festijn. Ja, we kunnen wel spreken van een eerste voorjaar pre-nectar party.